Amsterdam Oost. Amsterdam Oost. Welkom in mijn woonwijk. Maak me kennis met mijn woonwijk. Yeah, boom the beat. Het is een fijn loop op straat en niemand geeft om elkaar. Iedereen vecht voor zijn brood, iedereen is het zwaar. Iedereen is zo broken, zelfs zijn van de maan. Want het leven op de straat zit zo anders in elkaar. Nou, van klaas af aan was ik al een beetje speels. Ja, ik heb van katten kwaad. Hier en dan wat akkefietjes van het eten, van het ene kwam het ander. Totdat mijn vader me op vechtsport had gezet. Toen kon ik mijn ei ergens anders in kwijt. Nou, we zijn bij mijn sportschool, waar ik van kleins af aan al kom. Ik ben hier begonnen met kickboksen. Waar ik door Fikri TRT ben getraind. En die staat daar op de foto. En dit is Pop. Dat is mijn mentale coach en de eigenaar van de sportschool. Ja, Mozap begon bij ons als jongen van 7 of 8, dacht ik. En in eerste instantie leerde ik hem gewoon op straat kennen. Gewoon, was altijd wel bezig met iemand anders om wat dingetjes te doen die gewoon niet mogen, zeg maar. Ja, was een beetje een boefje, Mozap. Ja, volgens mij is iedereen het wel geweest toen ik klein was. En, maar toen ik had gevonden waar ik naar zocht, heb ik geswitcht. Hier heb ik vroeger altijd gereden. In de buurt was er nooit in de nacht. Amsterdam Oost, de plek waar ik geboren ben. De buurt is waar ik rappers zeg voor iedereen. Amsterdam Oost, van al mijn gozers en mijn mokers. En nodig is mijn hooligans die daan zijn. Amsterdam Oost, er is geen plek als ons geen plek zo groot. Nee, we blijven dood. Ja, ik geef les in het buurthuis en dat doe ik al een paar jaar. En, ik vind het leuk om te doen. Het is mijn hobby. En ik doe het ook voor de jongeren. Om ze van straat af te halen. En om wat voor ze te betekenen. Ik heb ook mijn moeilijke tijden gehad waar ik overheen ben gekomen. En ik probeer de jongeren van tegenwoordig probeer ik ook te helpen. Dit is Amsterdam Oost, bitch. Welkom in mijn woonwijk. Oost. De plek waar ik geboren ben, de buurt is waar ik represent voor iedereen. Amsterdam Oost. Van al mijn gozers en mijn mokers en nodig is mijn hooligans die daan zijn. Amsterdam Oost. Er is geen wijk als ons, geen plek zo groot. Nee, we blijven dood. En iedereen die binnen. Maar Amsterdam gaat winnen, volgens mij. Het is gewoon een feit dat wij gaan winnen. Ik wil graag de Amsterdamse trots, wil ik graag hoog houden. De vechtsporthoofdstad van Nederland, Amsterdam natuurlijk. Die partij wordt sowieso een knap partij. En je moet niet denken dat hij met de winst naar huis gaat. Veel mensen onderschatten mij nog steeds en overschatten hem. Maar dat motiveert mij alleen maar. Shit is welkom in mijn wijk, pik iedereen in Amsterdam Oost. De plek waar ik geboren ben, de buurt is waar ik rapper zeg voor iedereen. Amsterdam Oost, van al mijn gozers en mijn mokers en nodig is mijn hooligans die daan zijn. Amsterdam Oost. Nou, dit is Oosterpark. Dicht bij mij in de buurt. Hier loop ik drie à vier keer per week. En hier loop ik al vanaf kleins af aan. Vanaf toen ik nieuweling was, begon ik hier al met joggen. Nu ben ik A-klasser en ik loop hier nog steeds hard. En ik zou dit nooit willen leren. Dit is mijn plek. Hier ben ik gegroeid. Ja, dit is mijn stad. Amsterdam Oost, de place to be. Ja, van mij. Neem eens een kijkje in Amsterdam Oost. Double O!